bevestig de spiegellijst. Lijntextuur. Versier het met strassteen. Lalilu heeft de spiegelgeest opgeroepen. Hij probeert ons iets te vertellen. Ariel rust uit in haar kamer. Wat ben ik mooi. Mijn haarkammen. Een druppel van mijn favoriete parfum. Lieverd, ik heb je zo gemist. Ik kom om je te behagen met geschenken. Mijn favoriete bloemen. En wat zit daarin? Verrassing, uitpakken. Wauw, een pratende spiegel. Yes. Het voorspelt de toekomst. Ik vraag me af wat het ons zal vertellen. Je zal snel zwanger zijn. Schat, dat is geweldig. We worden ouders. Oh, wat een mooie voorspelling. Laten we het beeld van de prinses veranderen. Het sprankelt goud. Laten we glanzende vinnen toevoegen. Knip het siliconen eier af. Ariel heeft nu een buikje. Versier de staart met lavertjes en schubben. Probeer een nieuw topje. Ariel is zwanger. De spiegel had gelijk. Welkom bij Lalisi, het nieuwe restaurant. Lieverd, ik heb honger. Zullen we even stoppen? Hoi, hoe kan ik u helpen? We hebben een tafel voor twee nodig. Okay. Alsjeblieft, ga zitten. Het stel ging op een stoel zitten. Hier is ons menu. Ring de bel wanneer u beslist. Klaar om te bestellen. De prinses bestelde het hele menu. Misschien is dat genoeg. De ober bracht de bestelling. Lieverd, ga je dit allemaal zelf opeten? We hebben een goede eetlust. Ja, oké. Cirkel op schuimpapier. Knip het stuk uit. Lijm de bovenkant vast. Een buisdop komt goed van pas. Steek er een halve kraal in. Handige polslus. Laten we Instax C testen. De buik is behoorlijk groot. We moeten dit wonder vastleggen. De mooiste gebeurtenis zal in je geheugen blijven. Neem een comfortabele houding aan. Ik zorg voor de rest. Oh, ik word binnenkort papa. Mooie opname. Kijk naar het resultaat van ons werk. Wauw, wat een mooie foto's. Yes, die hangen we zeker in de kamer. Schets het schabloon. Knip een ongewoon koraal uit. Vul het met synthetische winterverf. Versier met schelpen en parels. Een kussenkoraal zal de aanstaande moeder troost bieden. Ariel leert alles over zwangerschap. Oh, mijn rug doet pijn. Ik moet gaan liggen. Lieverd. Ja, lieverd. Kan ik je helpen? Ik voel me ongemakkelijk als ik lig. Ik ben zo terug met kussens. Dit kussen is niet goed. Wat blijft er nog over? Hou het allemaal tegelijk vast. Het klopt niet. Plotseling wees de vis naar het koraal. Geweldig idee. Lieverd, kijk, wat een helder en zacht koraal. Oh, wat handig, je bent de beste man ter wereld. Knip de draad door. Buig een elegant frame. Doorzichtig plastic. Zet de beschermende glas erop. Bedek het frame met nagellak.
een rietje volstaat. Laten we een deksel maken. Snorkel en duikbril. Geweldige scuba set. Ik verveel me. Hallo, dit is het ziekenhuis. Dokter, we staan op het punt te bevallen. Adres alsjeblieft. Zeebodem, Koraallaan. Daar komt het masker van pas. Schat, maak je geen zorgen. De onderwaterkliniek heeft topapparatuur. Is de dokter zo? Ik ben hier. Hello. Hier is onze mama. Het gaat nu gebeuren. De bevalling is goed gegaan. Gefeliciteerd, je hebt een tweeling. Mijn schattige kinderen. Kapotte poppen kwamen goed van pas. Kies tinten lichte klei. Vorm een staart met een vin. Smeer het in met glitterpolish. Roze bovenkant. Een stukje tape. Ontwar het in draden. Een weelderige bos haar. Zeem en mijn baby's zijn gewoon schattig. De jonge ouders zijn ontslagen uit het ziekenhuis. Het is tijd om de kinderen aan het huis voor te stellen. Ze lijken zoveel op ons. Ik breng de baby's naar bed. Slaap lekker, schatjes. Wat een prachtige dag. Dringende oproep. Wat? Bellen ze? De zeemerminnen werden op tijd wakker. Ga je naar werk? Ja, lieverd. Ik weet zeker dat je het aan kan. Kinderen, stel me niet teleur. Nou, wat is er met dit gejammer? Ik moet de luiers verschonen. Ja, het is niet moeilijk. Mijn kleine schone baby. En jij moet gevoed worden. Phew, klaar. Laten we de plastic pot legen. Haal de bovenkant eraf. Rol lichte klei tot worstjes. Vullen met Orbisballonnen. De kinderen zullen zeker genieten van het nieuwe vermaak. De familie ging op vakantie. De dochter vliegt van de glijbaan af van het lachen. Eindelijk kunnen we ontspannen en tot rust komen. Maar kinderen moeten verzorgd worden. Zullen we met de bal spelen? Kom op, papa. Vangen! Lieverd, gaat het? Nu zal papa je wat nieuw plezier brengen. Het zwembad met ballen. Het opblaasbaar zwembad. Veel zachte ballen. De kinderen waren verrukt. En de ouders zijn veilig. Teken vouwlijnen. Giet visvoer uit. Volledig pak babyvoeding. Crab zal voor de levering zorgen. Ik wil eten. Ik heb honger. Wat geef je ze te eten? Kom hier. Ik zal haar afleiden. Ik heb een idee. Crab wacht op pakje pap. Ik kook een favotractatie. Wat heb ik nodig? Melk. En er is een steelpan. Giet er 2 porties pap in. Vul het met melk. Geweldige geur. Hoe gaat het met je? Eten, eten. Iedereen krijgt het. Lekker. Oh, je bent zo vies. Wat kan ik doen? De pap was te lekker. Knip het zeepaardje uit. Dupliceer het hoofd. Gebruik een houten prikker. Er is een koraal bij het tweede zeepaardje. Verstop de materialen in een magische kist.
Wonder, we hebben hangers. De kinderen zullen het nieuwe speelgoed geweldig vinden. Opa was de krant aan het lezen. Wat gebeurt er in de wereld? Opa, we komen op bezoek. Oh, mijn glorieuze kleinkinderen. Wauw, je hebt zoveel leuke dingen. Beschadig mijn antieke collectie niet. Sorry, opa. We zullen voorzichtig zijn. Laten we tikkertje spelen. Wat een leuke dingen. Niet de telescoop. Oeps, ik wilde niet. Viel, niet neergestort. Opa, we vervelen ons. Nu zal ik speelgoed voor jullie toveren. Abracadabra. Wauw, dat zijn zeepaardjes. Bedankt, opa. U bent de coolste. Welke kleur moeten we kiezen? Deze. Beeldhouw botje. De spin kwam met onze spullen. Wat zit er in die rugzak? Ogen? Een glimlach. Laten we wimpers toevoegen. Een plastic fles is handig voor de vinnen. Perfect. Maak strepen. Lieve botje zwemt om de wereld te verkennen. Ariel en botje varen naar het onderwaterpark. Wauw, het is hier zo leuk. En er zijn veel coole schommels. Woehoe! Phew, het wordt warm. Ik ga wat ijs kopen. Oké. Oh, wat mooi. Onze eerste ontmoeting moet onvergetelijk worden. Botje, ik ben voor altijd van jou. Ik ben zo blij. Zullen we dansen? Oh, ik was aan het dagdromen. Hi, mafkees. Ik ben Botje. Laten we vrienden zijn. Oké. Baby, help jezelf. Oh, je hebt een vriendin gevonden. Hoi, ik ben Floundy. Leuk je te ontmoeten. Ik ben Ariel. Ik ben blij voor je. Oh, wie is dit schattige meisje? Laten we naar de werkplaats gaan. Schets het silhouet van de pop. Knip het staartpatroon uit. Laten we plastic vinnen maken. De staart past als een handschoen. Versier hem met een hartje. De look zal worden aangevuld met de paarse BH. Wauw, ik hou ervan. Oh, zachte krullen. Kleine zeemermin in Minerva is een onderwaterschoonheid. De vissen besloten om hun vrienden voor te stellen. Hallo. Wauw, we hebben zoveel gemeen. Precies. Trouwens, ik ben Minerva. Haha, ze konden het goed met elkaar vinden. Laten we samen TikToks maken. We gaan zo viral. Grappig masker. En nu onze kenmerkende dans. High five. We zijn een geweldig team. We hebben ze net op tijd voorgesteld. Oh, een doos zal van pas komen. Verdeel het. Verbind de rietjes. Verkreukel het servet. Bibi brengt ons de levering. De jacuzzi is geplaveid met stenen. Verf alles in één kleur. Laten we koralen tekenen met lijm. De onderwaterwereld is zo kleurrijk. Vul de jacuzzi met water. Een paar druppels van het geheime ingrediënt. Er verschijnt een pluizig schuim. Een echt onderwaterspa. Minerva wilde ontspannen. Floundy, kijk! Een spa-gijzer in het midden van de zee. Warm water. Wat kan ik voor u doen? Wilt u een hapje? Misschien. Beste taart. Met plezier. Yummy. Een cocktail is van het huis. Maar we hebben honger. Please. Misschien. Ik weet hoe we kunnen helpen. Het menu is voor echte fijnproevers. Wauw. Oh. Maak het lichaam van een krab van lichte klei. Vorm een schelp.
Oh, scherpe klauwen. Meng de kleuren. Dit is de perfecte kleur voor een krab. Maak veel krabbenpoten. Voeg ogen toe. Lachen. Sebastiaan is blij je te ontmoeten. De zeebodem zit vol gevaar. Dit is een geweldige plek om je eigen grot te bouwen. Maar laten we eerst het afval opruimen. Mijn vriend zit in de problemen. Help! Arme jongen, laat me de netten doorsnijden. Zwem vrij. Dank je. Oh wauw, er is veel werk hier. Oké, laten we gaan. Denk eraan, je moet het milieu beschermen. Vanaf nu is Sebastiaans bungalow hier. Woehoe! Oh, de frisdrank is op. Schandalig. Pak aan, onruststoker. Auw! Oké, les geleerd. Vul het hete lijmpistool. Vorm wormen. Laten we ogen toevoegen. Grappige wezens. Elke baby is uniek. Ariel en Sebastiaan gingen op zoek naar krulspelden. Kijk, er zitten hier veel wormen. Wat een enge monsters. Ik ben bang. Leuke grap. Wil je me helpen mijn haar klaar te maken? Natuurlijk, ik ben een geweldige stylist. Maar voor je haar hebben we meer krulspelden nodig. Laten we beginnen. Wat denk je ervan? Gaan we ze eruit halen? Dat is beter. Excellent. Hallo. Ariel, wauw. Je ziet er geweldig uit. Mooie krullen. Dank je, dank je. Ik sta in vuur en vlam vandaag. Laten we van een puntenslijper een metaaldetector maken. Bevestig het handvat. Knip een paneel met de scherm uit. Laten we schuimpapier toevoegen. Ontwikkel het apparaat met een draad. Het vinden van verloren schatten is nu makkelijker dan ooit. Wauw, wat is dit? Wauw! Ariel, kijk! Laten we het rift doorzoeken naar menselijke dingen. Oeh, dat klinkt interessant. Mensen verliezen veel dingen in het water. Geweldige vondst. De schattenjacht was een succes. Wat een vangst. Ik vraag me af hoe ik dit moet gebruiken. Kijk, past het bij mij? De zeeduivel besloot een botje in de val te lokken. Botje, hallo. Waar ben je gebleven? Ik moet hem vinden. Knip een stuk folie af. Plooi het frame. Bedek het lichaam met lichte klei. Geweldige textuur. Smile. Vorm de vinnen. De hengelaarvis heeft een speciale zaklamp. Om de weg te verlichten, laten we wat kleuren toevoegen. Maar ze is zeker niet slechts van plan. Baby Botje zwom in een donkere grot. Waar is het goud? En waar ben ik? Ja, ik heb je. Oh, een zeeduivel. Red me. Oh, ik ben bang. Hier ben ik. Dacht je dat je je voor mij kon verstoppen? Niet voor mij. Ze begon hem te achtervolgen. Hou vol, lieverd. Laten we de lengte bepalen. Korte spiezen in. Zet het celframe in elkaar. De dichte spijlen zullen je er niet uitlaten. Breng schaafwonden aan. Er is een lus aan de zijkant. Maak een slot. Algen, koralen en schelpen zitten verstrikt in de staven. Beter blijf je hier weg.
Laat me eruit, daar krijg je spijt van. Zit hier. Je bent het aas voor Ariel. Zeeduivel, blijf op je hoede. Help! Het zijn Ursula's trucjes. We hebben een plan nodig. Ik zal Ursula betoveren met het geluid van maracas. Niet slecht. En ik zal het aas zijn. Ik zal de zeeduivel afleiden. Laat van de slag gaan. Stomme zeeduivel. Wat is dat voor geluid? Maracas? Oma zal de boel opschudden. Alles volgens plan. Ik heb de sleutel. Alsjeblieft, je bent vrij, lieverd. We waren zo bezorgd, vriend. Joehoe, het is gelukt. Laten we gaan. We zijn geweldig. Laten we een wasknijper veilen. Wauw, een xylofoon. Stenen standaard, niet slecht. Vorm koralen. Bevestig de halve kralen. We hebben niet genoeg stokjes. De xylofoon klinkt geweldig. Onze tijd om te schitteren is gekomen. Iedereen, kom naar het grote concert. Welkom. Wat? Is er niemand? Ik hoop dat je een grapje maakt. Ik zal de xylofoon voor hem bespelen. De muziek trok allerlei soorten wezens aan. De kaartjes waren meteen verkocht. Ik ben een genie. Oh, ik kan de muziek niet weerstaan. Bedankt dat je een kaartje voor me bewaard hebt. Wauw, wat een publiek. Neem een stuk plastic. Vorm er een microfoon van. Schuur de landen. Zet het in een spijkerlamp. Luxe microfoon schittert met strass. Sluit de draad aan. De apparatuur is klaar. Een volle zaal verzameld voor het concert van de jongens. Waar zijn ze? Waren jullie op ons aan het wachten? Hier is onze ster van vanavond. En nu karaoke. Ik ben net op tijd met de maracas. Laten we er een paar maken. Aap, breng piepschuim naar de workshop. Maak het groter. Poets de zijkanten. SpongeBob, help me met schilderen. Voeg een inscriptie toe. De beste surfplank op het hele strand. Wat een geweldige vakantie. Het is zo warm. Ik ga een paar golven pakken. Wacht tot me op het strand. Hé, hey, waar ga je heen? Nice. Elsa, help! Waar is ze gebleven? Help! Ik verdrink! Help! Juffrouw, is alles goed met u? Oh, was het een droom? Nee, je hebt zo'n geluk. Wilt u een lekker drankje om af te koelen? Wauw. Met jou? Ik ga overal met je naartoe. Misschien kan ik mijn liefde hier vinden? Ik ga wel zwemmen. Ik heb een nieuwe look nodig. Wauw. Maak een zeemerminstaart voor het meisje. We hebben een glinsterend lint nodig voor de vin. Ga over de omtrek. Vorm de vinnen. De kleuren passen bij Elsa. Wauw, wat een mooie staart. Voeg schubben toe. Versier de bovenkant met de lint. Zeemermin Elsa is klaar om de zee over te nemen. Duik erin. Hi. Hi. Ik heb je hulp nodig. Een knappe jongen heeft me gered. Wow. Ik snap het. Blader eens door onze catalogus voor mannen. Oh. Hier is mijn redder. Yay.
Wil je in een zeemeermin veranderen? Oké, ik zal een drankje maken. Drink het. Wauw, heb ik een echte staart? Wauw. Wat wil je hiervoor hebben? Ik wil al heel lang naar een bruiloft. Nodig me dan uit. Oké, goodbye. Steen na steen maakten we riffen. Er is overal mos. Bloemen erbij. En natuurlijk zeegras. Breng lijm aan. Wat een prachtige waterval. We hebben een wereldwonder voor ons. Alles moet perfect zijn. Meer bloemen. Elsa zal het prachtig vinden. Yeah. Hallo? Wat een paradijs. En je bent zo mooi als altijd. Poseer. Hebbes. Olaf, wat ben je aan het doen? Je bent zo schattig. Oh, ik heb een idee. Vers fruit? Neem wat. Hij is zo grappig. Mengboet zeerglij. We hebben een zeepaardje gemaakt. Versier het beeldje met een vin. Er fonkelt een steen aan de ring. Lieverd, ik wil je al heel lang iets vertellen. Wow. Mm. Ik hou van je. Oh, kijk daar eens. Oh. Oeps. Mijn kleine redder. Oh, wow. Elsa, kijk. Oh, de zee zit zo vol met geweldige wezens. Het is cool om een zeemeermin te zijn. Elsa, wil je mijn vrouw worden? Oh. Oh ja, dat wil ik. Ik voel me raar. Het is alsof ik uit elkaar val. Maak een klein gaatje. Markeer de helft wit. Voeg zachte sneeuwballen toe. Dit zijn tentakels. Wauw, nu is het 8 keer makkelijker om te lopen. Elsa, ik ben zo blij. Nu ben je een zeemeermin en ook nog een bruid. Wil je mijn getuige zijn? Woehoe. Natuurlijk. Oh, wat spannend. Ik heb je hulp nodig. Wil je liefde vinden? Rustig. Nee, ik ben de gast op de bruiloft van de zeemeermin. Ah, oh, gefeliciteerd. Bedankt. Ik heb een idee voor een knappe jongen zoals jij. Wow. Yes, ik ben een octopus. Ik zie je op de bruiloft, knabbert. Oh, golven. Neytiri, hallo. We zullen een koord van je lenen. Draai een draapoog. Schelpen, zeegras, geweldig. Ik ben de mooiste bruid. Ik heb een sluier en een tiara nodig. Kijk hier eens naar. Elsa heeft het beste nodig. Ik neem deze. Goede keuze. Versier de tiara met glitter. Oeh, die moet ik terug hebben. Dame, hallo. Deze sluier is beschadigd. Is er iemand? Oké, ik zal iets anders kiezen. Ik heb het gevonden. Hallo, ik heb alles meegebracht. Niet gluren. Ah. Mooi. Kijk in de spiegel. Wauw. Ik wilde een blauwe sluier. Maar deze is veel beter. Bedankt. Oh, het ging geweldig. Knip een plastic ring.
Maak een trap van piepschuim. Versier met sprankelende bladeren en takken. Voeg parelachtige kralen toe. Een zilveren lint versiert de bodem. We hebben meer decoratie nodig. Een prachtige trouwboog. Vandaag is een speciale dag. Twee verliefde harten zijn in het huwelijk verbonden. Oh, wat schattig. Lieverd, ik zal altijd van je houden. Nu mogen jullie de ringen uitwisselen. Waar zijn ze? Ben ik ze verloren? Ze zitten op je neus. Gefeliciteerd! Ik wens jullie een leven lang geluk. Klaar? Ik gooi je boeket. Ik ga het vangen. Nee, ik. Verf een paar regenboogkleuren. Knip de blaadjes uit volgens de vorm. Verbind de pagina's met de ring. Een trouwalbum zal de belangrijke momenten bewaren. Jongens, ik heb een cadeau voor jullie. Echt, dat is zo aardig van je. Wauw. Een fotoalbum, wat cool. Er zitten foto's in van de dag dat we elkaar ontmoeten. Zie je, ik volgde je niet voor niets met een camera. Neem een stuk glas. Knip een buisje. Bedek de bodem met hete lijm. Vers. Giet wat in de fles. Draai draad. Zet de siroop vast op het stuk. Er zijn kartonnen hoornjes in de buurt. IJs en vruchtensiroop erop. Eet smakelijk! Oef, het wordt warm. Ja, het is tijd om af te koelen. Ik zal iets met magie maken. Geniaal. Nou, zijn jullie klaar voor de show? Wauw, cool idee. Hier, neem wat. Mooie bloemen. Vul het met slijm. Maak een vis van boetseerklei. Stop het in het visei. Er wordt iets geboren. Nick, niet gluren. En nu kijken. Wow. Het is onze baby. Ik ben zo blij. Ik word vader. Ik ga het eten halen. Hey. Nicolas, neem alleen gezonde snacks mee. Dat is goed. Fruit en groenten. Je man zei dat je het eten nodig had. Hier. Dank je, maar we nemen zeegras. Oh, oké, Elsa. Het is tijd voor ons om te gaan. Maar soms mag ik een hamburger. Het zal niemand kwaad doen.